Ja, meestal het wie een dag maar een soort bewolking en het wie restig. Ek hier in Haans, een grieze loft en een temperatuur net eens zo'n aardig, een graad of 14. Hoe pakt het uit de komende dagen? We gaan eerst even naar Joenen vannacht. Ik verwacht je Joenen vannacht een soort bewolking. Het is restig, maar een zwakke tot matige wind uit het Matheersen. En misschien kan er wat nevel of wat mist ontstaan. En de temperaturen dan daarbij, die zak je naar 8 tot 10 graden. En ook morgen hebben we te krijgen met die nevel en dat mistige waar en de bewolking. Maar ik verwacht je dat wel in de rin van de dag vanuit het noorden waar de bewolking wat iepen trekt en de matte zinnen toch nog wel even te vast kan komen kunnen. Het lijkt erop dat het droog blijft, in elk geval het grootste pad van de dag. En de temperaturen die komen te lezen om de 12 of 13 graden. Bij een matige en vrij krachtige noordwestelijke wind of een noordelijke wind mag ik zeggen. En dat is een kracht 5 in het waardgebied. En dan ben we daar onder het fruitsig voor de komende dagen. Het hege drukgebied wat dus nou tot nota beïnvloed het. Maar het restige waar, dat zet voort en we krijgen er in de rin van de weekend toch wel wat meer legere druk voor in de plak. En dat zeggen we dan bij gelijks on vreed en sneun. Dan heb ik een paar buien staan. Vreed en morgen kan het al wel wat afvallen, maar in de rin van de middag en de jongtijd komen er toch heel tijd wat meer buien. Bij een temperatuur van 9 graden, dus het wordt ik wat kouder en ik sneun, een graad of 8 maximaal. Toch wel wat meer buien en ik meer wind. En ja, en dan die sneeuw. Dat wordt een zuidelijke dag met ruim wetter, maximum temperaturen van 9 graden en alweer 10 mm delslag. Nog een noffelijke jong verder.